Ja, het is weer bijna zover. De vastelavond in Limburg komt eraan. En weet je het al? Geen vastelavond zonder de vastelavondsconcerten van het Limburgs Symfonieorkest. Al voor de 60ste keer brengt het Limburgs Symfonieorkest het vastelavondsconcert. Een jubileum dus. Reden genoeg om er weer een daverend concert van te maken. De vastelavondsconcerten van het Limburgs Symfonieorkest zijn inmiddels uitgegroeid tot een ware theatervoorstelling puur zang. Met het orkest in de hoofdrol nemen we u met op een tour vol komische verwikkelingen, hilarische misverstanden en uiteraard ontreurende muzikale momenten. Heb jij nog geen kaarten besteld? Wacht je dan niet te lang, want dit mag je echt niet missen. We spelen in Weert, Heerlen, Maastricht, Venlo, Geleen, Remun en Sittard. Kijk voor meer informatie op www.lso.nl. De vastelavond in Limburg begint pas echt met de vastelavondsconcerten van het Limburgs Symfonieorkest. Ik ben er klaar voor. Jij ook?